een klein tempeltje. Ik kon het niet verstaan. Goedemorgen. Goedemorgen. Ja, goedemorgen. Kom ik al visite of niet? Mag dat? Ja, ik ga mijn roosje dadelijk verzorgen. Die wat? Mijn roos? Ja, ze noemen voor dat. Dat wil ik verzorgen dadelijk. Hé, maar ja, wij zoeken de... Kent ze het programma trouwens van Alain? Ja, ik kijk, soms kijk ik wel. Want ze hebben me al eens heel lang geleden, hebben ze me al eens gefilmd. Als ik hier van vlaggen aan, kom ik soms van de vlag. Nou ja, dat was eigenlijk wat ons als eerste triggerde. Omdat, ja, in Korea is nou van alles aan de gang. Dat is toevallig, hè, want ik heb hem al verteld dat allemaal aan de gang dat was. Maar waarom hangt ze dan een Koreaanse vlag op? Gewoon voor een schöne vlag. Dat ligt dan bij de meert, op zijn panhoes. Ja, Daar hebben ze altijd vlaggen. Daar hebben we vroeger altijd vlaggen gehad. Want ze hebben me al een keer ook van de omroep bij ergens van. En toen had ik ook allemaal vlaggen. Had ik er nog meer hangen van Amerika. Maar dat waren dan vooral adelaar en wolven en zo getraind. En toen hebben ze me ook gefilmd. Ja, en die hebben dus voor de zomer heb ik gekocht. Denk ik, hadden ze een Koreaanse vlag. Want ik zag dat bij de Olympische Spelen. ja. En ze zagen een vlag. Ik denk dat vind ik helemaal een chique vlag. We waren alleen een beetje denken, wie moet er nu hangen? Rood boven of blauw boven? Snap ze? Ik zou het niet weten. Ja, dat wist ik ook niet. Maar ja, toen keek ik dus naar de Olympische Spelen. Oh. En toen zag ik dan die fans met die vlaggen, die Koreanen. En toen denk ik, ik heb hem gelukkig goed opgehangen, want dat had ik een verkeerde. Want dat heb ik allemaal met punaises moeten vastmaken. Ja, Weet je, normaal op zijn touw was ze erdoor op, hè? ja. Maar ja, daar kan je geen touw erdoor doen. Dus ik denk, ja, dan moet ik allemaal met punaises. Tikkie, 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 tikkie. Maar ik heb me gelukkig goed opgehangen. Maar ik moet mijn roosje verzorgen, jongens. Ja, maar hebben ze misschien nog heel even, dat we nog even kunnen kletsen en dat ze dat er nog eens doen? Ja, dat moet ik nu gaan doen. Wat, komt dat zo... Ja, ik moet dat, kijk, dan moet ik heel ingewikkeld. Ik moet daar bijvoorbeeld naakt rond gaan lopen. Want dan is er allemaal draafpak. Ja, Dan moet er zalven mee doen. ja. En dan moet ik met een handdoekje zo rondlopen. Ja. Want ja, voor te wissen is een pis, plas. Ja. Want dat hebben we nu al gezegd met dikke 3 jaar. En, maar wie komt ze eraan? Kanker. Aan de darm. Nee, nou eerst in de blaas. Ja. Van de blaas ging het naar de prostaat. En toen hebben ze beslist, ja, kost chemo en bestraling. Maar ja, dan had ik 30% kans dat ik het nog kreeg. Ja. En toen zou ik nee, opereren, hebben ze dus blaasgoed gehad en de prostaat. Maar ja, nu ken ik, dus moet ik daar rondgelopen en dan, ja, die healing, maar dan heb ik een klein handdoekje Ja. en dan wordt dus pissen dus, de pissen. Ja. De meiersen niet. Nee. Dus. Want als ze dit dus eruit haalt, dan loopt het gewoon. En ze nu bijvoorbeeld op echt trek, Ja? ja, dan heb ze kans dat Ja, dat willen we niet, hè? dat is, nou, best moet nu al een film, hè. Ja, maar jongen... Had ik dat dit niet gezegd, had me geschoren. is- Ja. Hey, maar is dit die tempeltje? Ja, de zus kan ook van binnen zien, hè. Ik Ja, heb, man. kijk, de zus ook geen, ja. Ik heb hier allemaal van die kunstwerken. Het zijn allemaal van cd's en dvd's. Allemaal oude, en die kunnen ze wel weggooien. Met een pagina LP. En dan plakt die dingen erop. Maar de zus vooral van daar binnen, zus het ook. En hij is dan de leeg gestaan op zo. Dus dat is heel schön. Want dat heb ik toen ook gefilmd. Ik heb zelfs in een gezet gestaan dus toen met het hele verhaal. Met de renovatie. Ze hebben me alleen een keer gefilmd bij en ze zijn een keer geweest van de Limburger ook goed. En de journalist was dat toen. Oké. Ja, die wist ik best. Ik zie nog wel eens op de tv. Ja, dat kan. Want dan denk ik, dat vind ik wel een leuk programma. Oh, dank je. Maar ik zie zelden in de Limburgse omroep. Zelden. Wist dan ga ik eens af en toe kijken en dan Ja, denk ik, dat is TV Maastricht of wie heet dat? Ja. En ik vind het wel misschien weer wat terechtkomt. Ja, want daar hebben ze het nou zelf ervaren. Ja. We zien iets wat ons nieuwsgierig maakt en dan bellen we aan of we spreken Ja, die aan. want dat en zo. zijn nog ook bij die in dat programma, want ik ga boete Maastricht overal. Hè. Komt zo Ja, aan. we komen ook wel eens heel af en toe. Komen we ook wel eens boete Maastricht. Dat is mijn gewoon secret, hè. Of is het- Hoi, Jean! Hoi Jean. Maar dit is de meest aparte tattoo die ik ooit gezien heb.
Heb ze mijn tattoos dan gezien? Ja, nou, ik heb dan... ja, die zie ik nou pas. Oh, dat bedoelt die? Nee, Wat voor tattoos heb je dan nog gezien? ik heb nog nooit iemand gezien die een Oh, tattoo dat. heeft, waardoor de wenkbrauwen met elkaar... Hebben ze zelf verbonden- gedaan. En dat deed pijn. Oh, ja. Nee, je vond het chic, hè, vroeger, hè. Zoals Ja. ze soms mannen, jonge mannen, overal. En die hadden nee, die horen altijd, hè. Ja. En die gaat dat, nee, die denkt, godverdomme, ik vind het zo chic. En dan denk ik, nou, met de naaien zo, tikkie, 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 tikkie. Ja, dat deed de pijn. Ja. Ik dacht dat ze die bedoelde. Nee. Want ik heb van jou, hè. Ja, maar dat vond ik juist zo ruig. Ja, dan moest wel op het idee komen, hè. Ik krijg soms ideeën, hè. Snap ze? Impulsief. Impulsief, dan hebben ze gezegd van ja, dat is al jaren geleden, heb ik dat gedaan. Maar dat is hem zoveel tijd krijg je. Dan krijg je soms een idee en denk hé. Want soms noemen ze me, ze zien al, ik ben binnen geweest en nog in de tuin, heel veel planten hebben dus. Ja, dat is ook allemaal voor mij. En dat is ook voor mij daar. En dat is ook voor mij, hé. Dus, En dat vinden de buren oké? ja, maar de buurman vindt dat prima. Oké. Je kiest, die zien geen planten, ik ben een plantenman. Hè. En dat vinden ze allemaal chic. Ja, nu zit het niet doen, maar ja, in de zomer zit het vol met bloei. Want die geraniums, ja, daar zijn zelfs nog bloempjes aan, dat vind ik ook wel chic. Maar ik ga van planten. Ja, mooi toch? Dat wil zeggen ook, het is een groentje, want die blauw ook, ja. Maar die planten die hebben ze niet voor de deur staan. Nee. Of ze geen antwoord op te geven. Als het... Nee, dat zijn twee exotische naam, die twee, hè. Want dat is een tijdje geleden, ik had hier goed de vlinderstrook gestolen, hè. Ik heb me wel zo soms. Dag mevrouw. Maar ja, ik weet niet of ze dit geurt, hè. Hallo Mieke. Jongens, het is gewoon, maar ik moet mijn roosje verzorgen. Als je nu bij een andere dag. Zou het chiquer vinden als ze in de zomer zou komen, dan kon ze me in de tuin zien. Nou, of dan kom ik een keer terug. In de zomer. In de zomer vindt het chiquer. Maar ik heb nog een paar vragen. En dan zou je misschien zo af kunnen spreken. Dat als we, want dan hebben we 1 aflevering hebben we opgenomen. Over 3 minuten of zo. Dan ga je sticht die roosjes schoonmaken. En dan, wie lang duurt dat? Ja, dat doet een uurtje. Een uurtje. En dan komen we dan nog even terug. Eventueel, als dat meug, even binnen te kijken. Ik kijk ook binnen kijken, ja. Maar dan kan ik eens even verzorgen. Hoe laat is het? Weet je hoe laat het is? Het is nu, even kijken. Het is nu 12 uur. Zullen we zeggen rond de 1:30, alle zekerheid. Oké. Is dat goed? Kijk ook binnen, kom, kijk ook filmen. Oké. Wacht tot dadelijk. Rond 1:30, jongens. Mag je het ook iets later zien? Want Dat is wel beter. Best toch toe. Ik ben ook altijd toe. Ik ben altijd smeurs, ben ik altijd onderweg met kmissen doen en 12 uur dan gewoon niks heerlijk. meer. Want dan hebben we het roosje te verzorgen iedere dag. Dat is een van mijn favoriete Limburgse uitdrukkingen. Commissies doen. Commissies. Ja, En dat dan dat altijd smeurs. zeggen ze alleen in Maastricht. Ja. En dan is dat allemaal gedaan, dan kan je zeggen, na 12 uur moet ik neus meer naartoe. Snap je? Want soms moet ik ook nog een uur plat liggen, want ik heb ook nog een ongeluk in mijn foto zitten, 6 schroeven in. Maar ja, dat heb ik al gehad. Dat is altijd rond 11 uur, 12 uur 's morgens, Aha. lig ik altijd plat. Maar dat roosje moet ik in me verzorgen. Dus, zullen we zeggen, na 1:30 ongeveer. Ja, dat is goed. hè? Hey, Na 1:30, hè? ja. Hé, maar den hond die ik huur, is De vreugd u op. Wist je, dit is uw levensgeet. Ja? Iedereen kan mij zien. Oké. Als je straks inkomt, dat is net alsof ik jou gezien heb, al kinderen. Dus het is nu al aan je henken. Oh. Wat zei Ja, je ik van huur zee? het. Nou, ga even goed. Betsy, kom ja, dan kun je op tv. Betsy. Oh, hallo Betsy. Schat. Hey. Dat is Maxie. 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 Dat is al een oude dame, die is al 12 jaar. Oké. En We zijn toch zus, ze vrut en op, hè? Dadelijk zit ze aan dat ding van, dat geldt op. Een microfoon. Ja, hallo. Ja. Zeg het toch, dat is een leven. Jongens, het is nog 1:30 ongeveer, hè? Ja, dat is goed. Dat is goed. Dat is Of goed. ik heb nog een hond aan. Die is ook zo agressief. Oh. Oh ja. Zinnige vanmiddag, jongens. Iedereen hier in de buurt kent dich. Ja, Mieke die komt van de buurt en die man die woont daar. En deze vrouw met Amstel. Iedereen kent me Wie en lang- iedereen kent ook Maxi. En wie lang woonst je? Meer dan 25 jaar. En dat is echt een diehard Maastrichtener? Ja, zeker. Hallo. Hey. Daar ben ik Huur ze blij niks dat, van trouwens. ben blij dat met die Maastrichts kan moeilijk, want soms moet ik Nederlands praten en dan. Nee, dat in dit programma leveren Dan niet. moet ik soms zo concentreren en dan denk ik, wie benoemt dat? Maastrichts.
Maastricht, Mieke! Geweldig. Die vindt dat niet. Die gaat als de nu dadelijk bellen van... Dan zien ze mij gewoon. Nee, ga ik hem bellen? Zie ze? Ze gaat haar dochter bellen. Hoi Mieke. Ja, ik hoop dat ze dit huurt, want ze heeft soms een doorapparaat. Schaatsenstro, Mieke. Schaatsenstro, Mieke. Ik ga naar binnen, want het is een beetje kaai. Ja, want dan ben ik blij. Gang die roosje verzorgen en we zien ons straks. Tot een beet. Dit moet ook gaan, ja. Dat is toevallig een Hollander. Oké, daar kan hij ook niks aan doen. Nee, maar ja. Vooral de groenbestreef tegen iedereen. Jongens, het zit in 1:30, ja? Ja, later. Ik heb een ding te doen. Ja. Mensen, kom in, jammer, anders vergeet je dicht. Blijf je voetjes toch. Tot dadelijk, hè, jongens. Jo.